Ja, goedemorgen iedereen, broeders, zusters, vrienden, bezoekers in ons midden. Ik wil opnieuw Gods rijke zegenen toewensen aan iedereen. Dat de Heer ons allen leiden, begeleiden, beschermen en bewaren. Laat ons dan Mattheus evangelie hoofdstuk 13 openen. En ik wil vooral de versen 53 tot en met 58 bekijken van morgen. We leven in een wereld waarin vele dingen stroef lopen. We vinden voorbeelden genoeg rondom ons in de samenleving, in het land, in het algemeen en wereldwijd. Veel onrust. En één kwaad dat ook prominent is. Ja, we denken niet zo vaak daaraan misschien. Het is gewoon het kwaad van het ongeloof. En wij kennen waarschijnlijk mensen. We weten iets van hun omstandigheden. En we hebben het idee, ze hebben genoeg gehoord. En ze hebben genoeg kennis over wat in de Bijbel staat. Misschien iets meegemaakt in hun leven en de Heer heeft hen bevrijd uit een moeilijke situatie. En we denken, waarom komen zij niet tot geloof? Ongeloof, er zit ook een stukje mysterie daarin. Waarom gebeurt dat niet? We weten uiteindelijk, het is in de handen van God. Maar we roepen mensen om tot Jezus te komen, in hem te geloven en vertrouwen op hem te stellen. En soms, vaak lijkt het, gebeurt het niet. Maar zo was het ook in de tijd van onze Heer, toen hij hier op aarde was. En we zien in ons gedeelte van morgen dat Jezus zelf verwerping gekend heeft. En de titel van de boodschap is Jezus wordt verworpen. Nu, dat lijkt iets dat, niet zo bijzonder is. Er zijn vele mensen die hem verwerpen. Vele mensen die wij ook kennen. Het gebeurde ook toen hij hier op aarde was. We moeten niet denken, het was zoveel anders toen. Ze hadden de Heere God in levende leven kunnen zien. En al zijn wonderen, al zijn onderwees. Massa's tot geloof gekomen. Sommigen kwamen wel tot geloof. Maar er was ook veel ongeloof. En in dit gedeelte ook. Jezus is net bezig geweest hier om zijn reeks van 7 gelijkenissen af te ronden. En we merken in dat gedeelte dat broeder Jeff ons voorgelezen, eigenlijk een klein beetje voor ons gedeelte van. Hij stelde ook een heel wijze vraag. Hij stelde de vraag, hebt u dit alles begrepen? In vers 51, sorry. En ze zeiden tegen hem, ja, Heer. We lezen verder in de evangeliën dat ze zeker niet alles begrepen hadden wat de Heer vertelt. Maar de Heer stelde de vraag, hij besefte dat het noodzakelijk was. Hebt u al deze dingen begrepen? Heeft u het door? Als u iets niet begrijpt, dan het gaat waarschijnlijk u niet veel goed doen op geestelijk gebied, als het niet duidelijk is. De Heer besefte dat het noodzakelijk was om die vraag te stellen. Nu, een aparte opmerking. De vragen die de Heer Jezus stelt in de evangeliën, dat is een studie waard op zich. We zien al zijn wijsheid en ook waarom hij bepaalde vragen stelde. En aan wie, dat is zijn bedoeling. En ook uiteraard hoe hij zelf met vragen omging. In de zin, hoe reageert hij zelf op vragen. Maar Jezus wordt verworpen. En wat wij lezen hier in vers 53, toen Jezus deze gelijkenissen geëindigd had, gebeurde het dat hij vandaar vertrok. Nu, vandaar, dat gaat over Capernaum. Capernaum was dus de plaats waar Jezus een tijd woonde, een centrum van zijn bediening, zijn werkactiviteiten, zeg maar.
Dus hij vertrok daarvan, kwam in zijn vaderstad. Dus we hebben het over Nazareth. Dat was de plaats waar hij opgegroeid was, de plaats waar hij goed bekend was. En het was een kleine plaats, naar schatting maximum misschien 1500 mensen, dus geen grote plaats. En hij was goed bekend. En hij is en zal altijd een stukje verbonden zijn aan de plaats van Nazareth. Een verbinding die hij niet heeft met Capernaum of niet met Bethlehem of niet met Jeruzalem. Ondanks de belangrijke gebeurtenissen die daar gebeurd zijn. We weten allemaal zeker, de Heer Jezus werd in Bethlehem geboren, broodhuis. We weten dat hij gekruisigd werd, in Jeruzalem, in de tijd toen de grenzen waren. Het was net buiten de stad. Capernaum was ook een heel belangrijke stad in zijn leven. Veel van werken, bedieningen gebeurde daar in Capernaum. Dus in Nazareth, en hij wordt soms Jezus van Nazareth genoemd. Niemand bij mijn weten noemt hem Jezus van Capernaum of Jezus van Bethlehem, Jezus van Jeruzalem. Dat wordt gewoon niet gezegd. Jezus van Nazareth, wel. Dat wordt wel gezegd. Hij is daaraan verbonden, aan die plaats. Waarom? Te tonen, nog een van de redenen om te tonen, hij wilde ook onder alle mensen en vooral onder gewone mensen. Het was een plaats die een beetje minacht werd, als niet bescheiden. Daar aan die plaats is hij verbonden. Nu, hij deed in Nazareth wat hij in alle plaatsen gedaan had. Hij gaf onderwees in de synagoge. En wat is daar gebeurd? Hij werd verworpen. Verworpen, niet aanvaard in zijn eigen vaderstad. Plaats waar hij opgegroeid was. Dat is mijn eerste punt van morgen. De verwerping van Jezus door het volk. We bekeken de versen 53 tot en met 56. Jezus wordt verworpen. Hij was in zijn vaderstad in Nazareth. Onderwees in de synagoge. En wat gebeurde? Hebben ze hem dan verwelkomd met zijn grote open armen. Oh, Heer Jezus, we hebben zo lang op gewacht. Prachtig dat je hier bent, dat je geeft ons een bezoek. Nee, dat was absoluut niet de reactie. Je zou het misschien kunnen verwachten, maar het was niet zo. Ze wilden toch in hem niet geloven. Dus wat deden ze? Ze zochten dan naar reden om niet te geloven. Zeg maar excuses. Ooit die ervaring gehad, u probeert iets over de Heer te vertellen en iemand is op zoek naar excuses. Een uitweg. Of een toevlucht, zoals zij dat zeiden zien. Maar ze deden het op twee manieren hier. Ze klaagden over zijn gebrek aan een opleiding, onderwijs, dat was het eerste. Tweede, ze keken neer op zijn familie. Dat is wat wij kunnen uithalen uit deze versen. En laat ons dan even deze twee dingen bekijken. Ze klaagden over zijn gebrek aan een opleiding. Ze stelden de vraag, waar heeft deze die wijsheid en krachten vandaan? Nu, ze wisten dat hij niet aan de voeten van de rabbies opgeleid werd. Dat wisten zij. Hij had geen formele, officiële opleiding, training gehad. Hij is niet naar de universiteit gegaan. Universiteiten toen was een beetje in een andere vorm, een ander systeem, maar dat had hij ook niet. Dus die vraag, waar heeft hij die dingen geleerd? En zij beseften in een zekere zin, het moet toch wel van God komen. Of er moet iets anders zijn. Er moet een andere verklaring. Heeft hij zijn kennis op een eerlijke manier verworven?
Of is hij een charlatan of een bedrieger? Ja, anders hadden ze geen optie dan toe te geven dat zijn krachten gezag van God kwamen. Dat wilden zij absoluut niet doen. Ze wilden gewoon niet geloven. Ongeloof is een mysterie. Het is ook heel koppig en vastbesloten. Mensen die absoluut vastbesloten zijn om niet te geloven, ja, wat zij hen tot bekering brengen, nu doen niets afgeven van de soevereiniteit van God. Als hij zijn hand op iemand legt, wie dan ook, van alle blokkade, alle excuses, alle redenen verdwijnen ineens, of geleidelijk, zo de Heer het wil. En die persoon komt tot geloof, doen hier niets af van de soevereiniteit van God. Maar er zijn mensen die absoluut vastbesloten zijn om niet te geloven in de Heer Jezus. Om welke reden dan ook. Dat was ook zo bij deze mensen hier in Nazareth. Ze proberen hem neer te kijken vanwege zijn gebrek aan onderwees. We moeten deze dingen ook niet afschrijven als iets, dat gebeurt niet meer. Dat is ook iets wat in onze tijd gebeurt, zeker in onze samenleving. Mensen worden neergekeken vanwege hun gebrek aan onderwijs. Ook zijn die mensen voor de rest heel aangenaam en sympathiek en vriendelijk genoeg. Ze doen hun job. Maar onderwijs, dat wordt zo verhoogd. Jo, dat is de grote. Maar dat was het excuus van deze mensen. Het was erg, maar het gebeurt. De Bijbel is ook heel realistisch. De Bijbel vertelt de dingen zoals ze zijn. Je kunt verschillende religieuze boeken nemen van de grote godsdiensten van deze wereld of ook literatuur van de secten. En over hun stichters en hun helden is alles prachtig. Er zit geen vlek op. Alles marcheert perfect en goed. En bij het joods-christelijk geloof, die traditie, wat vinden we daar? De Bijbel is open en eerlijk over al de feiten. Van Abraham, van Mozes, van David. Niet van onze Heer, natuurlijk. Hij is een uniek geval. Maar u ziet hier wat ik bedoel. Wij zien hen in al hun zwakheid, in al hun zonden, in al hun tekortkomingen. De werkelijkheid, zeg maar, zoals het is. En Jezus, ja, hij was hier in zijn vaderstad, verworpen. En een van de redenen, hij heeft niet genoeg onderwijs gehad, geen opleiding. Het is een spijtige zaak, vind ik. Het is iets, een beetje, dat ze invloed vanuit de Verenigde Staten. Predikanten, kerkleiders, ja, ze moeten zoveel letters achter hun naam hebben. En zoveel diploma's hebben, een doctoraat misschien. Anders worden ze niet serieus genomen nu. Kennis is absoluut noodzakelijk. Weet je, een opleiding, dat is ook heel belangrijk. Het gaat niet om academische kwalificaties. Nu, er was iemand heel beroemd in Engeland in de 19e eeuw, een zekere Charles Spurgeon. Probeerde 2 keer om naar een opleidingsinstelling te gaan voor interviews. En iets was mislukt die 2 keer. Hij kwam 1 keer op de verkeerde plaats. Interviews gingen niet door. Uiteindelijk kwam hij in de bediening van het woord zonder een opleiding. Nu, die man was een absolute genie. Hij las iets, hij wist het direct. Ja. Er zijn veel verhalen verteld over hem die zeker niet zullen kloppen. Dat gebeurt ook in de loop van de tijd. Maar hij had binnen een aantal jaren een gemeente van 6.000-7.000 mensen. En mensen wilden van over de hele wereld komen om naar Spurgeon te luisteren. Feit is, hij had geen officiële opleiding. De gave moet daarin zitten, dat wel. Begrijp mij hier niet verkeerd. Er is niets mis
doen een masters in de theologie of een doctoraat in een of andere vak. Dat er relevant niets mis mee. Maar het mag nooit de bepalende factor zijn. Het geestelijke leven van die persoon is veel belangrijker. Onderwees. Belangrijk op zijn plaats. Maar hier, het was gewoon een excuus voor de mensen in Nazareth. Om op hem neer te kijken. En ze kijken ook neer op zijn familie. Zie de vragen hier die gesteld worden. Is dit niet de zoon van de timmerman? Verwijzing naar Jozef. We kunnen hem de vader van Jezus noemen, adoptievader, wel te verstaan. Niet de biologische vader natuurlijk. Maar timmerman, ja. Wat is mis met een timmerman dan? Fatsoenlijk beroep. Nog belangrijker in die tijd. Te werken in de bouw. Stel voor dat er geen bouwers waren in de maatschappij. Hoe zouden de huizen uitzien? Zijn ze lang blijven staan? Ja? Niets mis om in de bouw te werken. Belangrijk beroep. Blijkbaar, het was deze keer voor deze mensen, dat beroep was niet goed genoeg. In Mattheus 6 lezen we dat Jezus zelf wordt de timmerman genoemd. Is dit niet de timmerman? Alsof dat een schande was om een timmerman te zijn. Dus dat was zijn vader, zeg maar. En heet zijn moeder niet Maria? Ja, jawel, klopt. Wat is mis met die naam dan? Maar voor hen, ja, zij is geen koningin Maria, zij is niet Maria van adel. We weten natuurlijk, de Rooms-Katholieke Kerk heeft veel te veel gemaakt van Maria. Feit is, zij was een gewone jonge dame. Zij was diep gelovig. De Roomse Kerk met haar gedaan hebben. Als ik het juist begrijp, is dat rondom de 7e eeuw begonnen met een zekere Johannes Damascenus. Hij hield vol dat Maria vanaf haar conceptie zonden was. En dus van dat prille begin is grote Maria-viering opgegroeid. Wel, deze tekst maakt het duidelijk. Ja, zij was een gewone vrouw. Het probleem hier was, zij was te gewoon voor deze mensen. De zonnige Rooms-Katholieken, zij mag zo ongewoon, buitengewoon mogelijk zijn. Dat is ook niet waar. Maar zij was te gewoon. Dat was het verwijt hier. En interessant genoeg, twee grote theologen binnen de Romeinse traditie, wil ik het hier benadrukken. Zekere Bernardus van Clairvaux en Thomas van Aquino. Zij hebben altijd die leer ontkend. Van de tafel geveegd. Toch werden ze later heilig verklaard. Dus het kwam wel goed in die kerk. Maar ja, dat zijn niet direct mijn zaken. Maar ja, die Johannes Damascenus heeft iets in gang gebracht. En dat is gewoon een punt van spijt vanuit de geschiedenis. Maar Maria, ze was te gewoon nu. Of zij was enkel een gewone vrouw. Zijn broers, en ze worden hier genoemd, Jakobus, Jozef, Simon, Judas. We kennen hen. Ze zijn ook niets bijzonders. Wat moeten wij met hen doen? Nu, we weten tenminste 2 van die broers zijn later tot geloof gekomen. Jakobus schreef een brief, en dat is ook in ons Nieuwe Testament, of naar alle waarschijnlijkheid is het die Jakobus, die de brief van Jakobus geschreven heeft. En Judas, ook de schrijver van een brief, een heel korte brief, aan het einde, tegen het einde van het Nieuwe Testament. Maar zij waren ook te gewoon voor deze mensen. En dan de zusters, Jezus, ze is hier meervaart, vers
Veilig zijn zusters. Zijn ze niet allen onder ons? Dus er waren tenminste 2 zusters van Jezus. Andere kinderen zijn niet genoemd hier, om welke reden dan ook. Maar ja, ze bestonden, ze waren daar, ze waren ook bekend in Nazareth. Maar zij waren ook blijkbaar te gewoon. Dus zie je wat ik hier wil zeggen? Deze mensen in Nazareth, in het algemeen, ze wilden iets vinden, een of ander excuus om Jezus te verwerpen. Wij willen het niet geloven dat hij van God is. Dat wat hij zegt dat het van God is. Ze dachten bijna dat ze beter waren dan anderen. Beter dan de familie van Jezus, die zo gewoon was. Wel, laat ons nooit denken dat we vanuit onszelf beter zijn dan anderen. Laat ons mensen ook niet neerkijken. Vanwege hun familieafkomst, wat kunnen die mensen daaraan doen? Gebrek aan onderwijs, sommigen hebben gelegenheden niet in het leven om verder te gaan studeren, ook willen ze dat wel doen. Ook om welke reden dan ook. Dat is geen reden om mensen te beledigen of daarop neerkijken. Ze zochten gewoon naar een excuus. En dat klinkt misschien bekend. Mensen zoeken naar excuses om niet te geloven. Dat was de verwerping van Jezus dan door het volk. Wat was de reactie van Jezus in vers 7 en 58? Wel, mijn tweede punt, laatste punt, de verwerping van het volk door Jezus. Hij ging gewoon door. Hij vond het zeker verdrietig. Marcus, in een paralleltekst, Marcus 6, hij drukt het zo uit. Hij verwonderde zich over hun ongeloof. Hij verwonderde zich, want hij was God en hij wist alles. En hij wist alles wat in hun hart was. En hij verwonderde zich, ja. Teken van zijn menselijkheid. Jezus was en is volledig mens, volledig God. Hij verwonderde zich over hun ongeloof. Toch erkende hij de werkelijkheid. Dat mensen het zo gemakkelijk vinden om de dingen rondom hen als vanzelfsprekend te nemen. Wat wil dat zeggen? Wel, mensen kunnen dingen niet naar waarde schatten, of zelfs verwaarlozen. De dingen rondom, de dingen die zo gewoon zijn. Nou is alles vanzelfsprekend van morgen. We komen samen, dak boven ons hoofd. In de wintermaanden zijn we zeker blij daarvoor, ja, klopt. Ja. De dak, veilig, denk ik. Juist gebouwd. Ja. En mooi verwarmde gebouw, ja. Nieuwe verwarmingssysteem, ja, 1-2 jaar terug geïnstalleerd. Warmt vrij snel op. Misschien denken wij in de zomer te snel, maar ja. Comfortabele stoelen, in het algemeen, ja. Kunnen een beetje rugpijn hier en daar van misschien, maar in het algemeen comfortabel. Lekker tasje koffie na de dienst. Weet je wat, een koekje bij? Wat meer wil je? Maar we kunnen het al zo gewoon. Ja. We kunnen gemakkelijk op automatisch piloot komen. Broeders, zusters, vrienden, niet alle christenen wereldwijd hebben wat wij hebben hier. Sommigen wonen veel te ver van waar er een kerk is in gedeeltes van de wereld. Ze kunnen geen contact hebben met andere gelovigen om die reden. Contact in levende leven bedoel ik natuurlijk. Via andere middelen dat te gaan. Er zijn anderen die in landen wonen waar er zware vervolging is. Ze moeten in het geheim samenkomen. Anderen hebben niet de faciliteiten die wij hebben. Geen verwarmde gebouw.
geen lekkere tasje koffie na de dienst. En wat dan ook. Laat ons dankbaar zijn voor de gelegenheden die we steeds hebben in dit land. En mogen ze niet gewoon voor ons worden. Laat ons de Heer daarvoor. Er is nog steeds een goede mate van godsdienstvrijheid in dit land. Ik zeg niet dat het absoluut is, bepaalde dingen. Ja, er zijn beperkingen daarop. We hebben nog steeds veel meer godsdienstvrijheid dan in dit land, dan in vele andere landen. We hebben gemakkelijk toegang tot het woord van God. Iemand kwam bij Ariët en mij thuis jaren geleden. We woonden in Eeklo, in de Openingsstraat, en moesten een computer voor mij installeren. En hij deed wat hij moest en ik ging weg. En hij sprak later tot een van mijn schoonbroeders. En ik zei, is hij over mij? Die man, die heeft zeker 30 Bijbels op zijn kantoor. 30 Bijbels, ja, dat zijn verschillende talen, wel te verstaan. 30 Bijbels. En ik ben een mens. Nou, hoeveel christenen wereldwijd zijn in de mogelijkheid om zo'n rijkdom te hebben, te bezitten? Niet zoveel. Niet zoveel. En er zijn zoveel andere middelen vandaag. Zoveel verschillende toestellen die we kunnen gebruiken om Gods woord te lezen. En dat is dus de basisbijbel, geloof ik, gemakkelijk toegankelijk online. Het woord zonde wordt weggelaten. Dat is spijtig. Dat is een voorwaarde die moet vermeld worden. Maar voor de rest, het is goed leesbaar. Maakt Gods woord toegankelijk voor vele mensen. Hoeveel verschillende vertalingen hebben wij? Wij hebben gemakkelijk toegang tot het woord van God. Laten we nooit de dingen als vanzelfsprekend nemen. Jezus beseft, oh ja, ik ben hier opgegroeid. Oh ja, hier in Nazareth, ze kennen mij van kleins af. En zeiden een aantal mensen tot hem nadat hij gesproken. Oh ja, ik ken je, sinds je zo klein was, weet je. En kan allerlei liedjes vertellen over hoe hij misschien met kinderen van andere gezinnen speelde. En met zijn eigen broers en zussen enzovoort. Maar ze hadden geen interesse voor zijn boodschap. De essentie, de belangrijkste zaken. Dat was het punt. Jezus, hij beseft, ah ja, ik ben hier in mijn vaderstad. Iedereen kent mij. Dus ik ben hier niet geëerd. Ze namen aanstoot aan hem, ze struikelden over hem, letterlijk. Jezus zei tegen hen, een profeet is niet ongeëerd behalve in zijn vaderstad en in zijn huis. Jezus maakt het toch duidelijk dat hij een profeet is. Hij geeft het niet op. Hij gaat gewoon door. Hij vond het verdrietig en hij had een zekere verbazing over hun ongeloof, maar hij ging door. En die opmerking is op zichzelf gericht. Een profeet is niet ongeëerd. We hebben ook van naar Deuteronomium verlezen. Deuteronomium en de belofte daar in Deuteronomium 18 over een profeet die zal opstaan. Sommige Bijbels drukken die P in grote letters om het duidelijk te maken. Het gaat om de Heer Jezus. Dat is niet zo in de grondtekst, maar ik begrijp waarom de uitgevers dat doen. Maar een grote profeet gaat komen. De grote profeet. Jezus maakt dat toch hier duidelijk. Ik ben een profeet. En een profeet, in zijn vaderstad, ongeëerd. Natuurlijk, we weten, hij is ook veel meer dan enkel een profeet. Maar hij is wel een profeet.
Dat is een van zijn functies, profeet. Hij is ook priester, hij is ook koning. Koning van het heelal, priester. Priester die zijn leven offerde om mensen te redden. Wat is hij ook? Redden, bevrijden, verlossen, geneesheer, middelaar. Al die dingen zijn waar over de Heere Jezus heen. Al die dingen. Hij benadrukt in deze context het feit, ik ben een profeet. Hij bracht Gods woord. Hij zelf was en is Gods woord. Gods levende woord. En als dat zo is, laat ons ook in de 21ste eeuw naar hem luisteren. Laat ons niet zo zijn als die mensen in Nazareth, die een excuus zochten om hem of hem neer te kijken, om hem te verwerpen. Laat ons naar hem luisteren. En als we dat niet doen, er is een punt hier, een opmerking ik kan maken. Het geldt voor u als u gelovig bent of niet. Als u niet naar hem luistert, mist u het beste. Wat gebeurde in Nazareth? Vers 58. En hij, Jezus, hij deed daar niet veel krachten vanwege hun ongeloof. Hun ongeloof, hun gebrek aan vertrouwen, hun verlangen om hem te verwerpen zelfs, dat was de oorzaak van zijn keuze om geen krachten, geen wonderen te doen, geen tekenen. Ze konden zoveel meer gezien hebben. Ze hadden over hem gehoord wat hij in andere plaatsen gedaan had. Veel wonderen in Capernaum vooral. Ook in andere plaatsen. Maar hij deed het niet in Nazareth vanwege hun ongeloof. Nu, iemand die niet in de Heere Jezus gelooft, punt uit, spreekt voor zich, die mist het beste wat er is. Een zin in het leven hier en nu, en zijn aanwezigheid, zijn bewarende hand, vrede in je hand, en ook een eeuwige bestemming, eeuwige leven. Hoop voor dit leven, hoop voor alle eeuwigheid is het beste wat er is. En ik zeg het niet vaak, maar stel voor dat het helemaal niet klopt. Dat we hebben ons vergist. Mensen zeggen zo, ja, als je dood bent, ben je dood. Stel voor dat dat klopt. Maar we kunnen toch zeggen, ja, so what. We hebben ons geloof nu. En dat geeft ons vreugde en plezier nu. En als er niets meer is, ja, oké, so what. Als alles. Dat is niet zo. Maar geloof ik niet tussen haakjes. Stel voor. Ja. Ik weet, een vriend van mij jaren geleden probeerde met zijn vader te spreken. Vader was een ongelovige. En hij zei op een bepaalde ogenblik in frustratie. Hij zei, pa, alsjeblieft, als ik gelijk heb, heb jij een groot probleem. En als jij gelijk hebt, ja, so what? Heb ik niets te vrezen. Alles stopt, dat is punt uitgedaan. Het is logischer om te geloven Jezus te volgen. Ik begrijp me niet veel. Ik zeg niet dat is de beste reden om te geloven. Dat zeg ik ook niet. Maar het is ook waar. Maar ook als gelovigen laat ons nooit schuldig zijn dat wij de Heere willen beperken als het ware. Dat kunnen we niet ten liefste, dat weet ik. Maar soms kiest de Heer om dingen niet te doen vanwege ongeloof. Zelfs onder zijn eigen kinderen. Er is zoveel meer, zoveel geestelijke groei mogelijk. Zoveel meer vrede in en we missen het. Door onze zonde, door ons ongeloof. Laat ons hem nooit verwerpen. Amen.